Skip. Een skippiebal. Nee, skip. Maar in die melodie ook. Het is weer tijd voor een challenge en dit keer doe ik dat met de enige echte Julian Moon van de film Brugklas. En ik vind het heel spannend, want ik weet ook niet wat erin zit. Waar ben je het meest bang voor? Oeh, clowns. Clowns? Clowns, sowieso. Ja, zeker, ja. Clowns en slangen. Dus als het ja. slangen die verkleed zijn als clowns, dan zou ik heel naar zijn. Ik ben heel benieuwd of dat erin zit. Ik ben bang voor muizen, dus ik hoop dat dat er niet in zit. Daar gaan we. Wil jij hem voorlezen? Ja? Lieve Moon en Jill, hoe goed zijn jullie in het nadoen en raden van geluiden? We gaan het testen in What's That Sound Challenge. In deze challenge doet de een geluid na en de ander moet het geluid raden. Let op. Dit kan ik echt niet. Dit kan ik echt niet. Let op, je mag het geluid niet uitbeelden en je mag niet praten. Ben je er klaar voor? Nee. Ik eigenlijk ook niet, maar we gaan toch? Oké, 3, 2, 1. Oké. Krijg maar 2 kaartjes. Weer 2 kaartjes. Alsjeblieft, dit zijn de geluiden. Oké. Jij mag beginnen. Oké, ben je klaar voor? Ja. Ja? Oké, snel mogelijk hè? Ja. Een koe. Oké, nice. Oké. Een scheet. Nee, het is wel... Ja. Een drol. Nee. Oké, wat is meer soms dat geluid? Skip? Een skippiebal. Nee, skip. Maar kom op, oké. Auto. Ja. Denk. Ik weet het echt niet. Ik ben hier heel slecht in. Oké, je doet het soms bij frietjes. Frituurpan. Olie. Je doet ook ketchup. Een ketchupfles. Yes! Score! Oké. Een aap. Goed zo. Nice, oké. En een trein. Top, oké. Oh, ik deel het uit. Oeh, wacht. Een fiets. Een plaatspeler. Je gaat... Een step. Een motor. Een auto. Een scooter. Slipwagen. Close. Ja? Close. Het is scar. Remmen. Ja, inderdaad. Het is van, je Oké. gaat van, ja, stilte. Het is net als Ja. Ja, nee. stop. En dan... Kijk, dat je gaat rappen. Ze gaat rappen. Oké, nou, jij gaat. Je hebt er 1, 2, je hebt het allemaal goed. Ja, maar dat laten we de kijkers weten of ze het ook goed doen. Het duurde heel lang voordat ik zat. Dat is wel waar. Oké, daar gaan we. Ja, let's go. Vliegtuig, een auto, Ja, een en dan... crash. Een auto crasht, een auto En dan... rijdt. Ja, Auto maar- rijden. En dan... Oh, snelle auto. Ja. Raceauto. Ja, Raceauto. goed zo, oké. Snelle auto. Oké. Alarm. Ja. Oké. Nee, bijna. Brandalarm. Nee. Luchtalarm. Ja, dat, ja. Oké, ambulance. Nee. Ik heb een beetje een ding op mijn keel. Dus ik heb echt... Wacht eventjes, ik moet het weten. Een Ja. ander woord voor alarm is een sing... Je zit met een goede letter. Ik merk het eigenlijk. Een sonar. Geen idee. Zie, je Ik bijna. weet Je hebt het. zing. Ik zat Ja, close, en dan maar daarna. daarnaast. Nee, ik reken hem goed, want het is hetzelfde. Sirene. Sirene. Toch? Ja, Jesus. gewoon goed. Oh my Ja. god. Ja, Oké. oké. Iets met een krant? Nee. Oké, dus Juist. In die melodie ook. Oké. Wat voor geluid is... oud, heel oud. Oh, nou, het kraakt. Je hebt er echt bij. Kraak. En dan iets. Kraakt het hout? Kraakt Bijna, ja, krakende bijna, klok? bijna. Krakend... Ja. Maar die klok niet goed. Nee. Krakend hout, dat is close. Ja, dat is Krakend goed, hout. dat is goed. Oké, krakende Ja. deur. Ja! Oh! Wow, dat is knap. Ja. Kijk, ik probeer een klein Ja, beetje. je Dat hoofd ging erin niet gaan. goed. Nee. Oké, nee, true. Oké, Olifant. Ja! Serieus? Hoe zou jij dan een olifant doen? Oh, je bent wel echt veel beter in geluiden. Ja, ga ik even. Oh, no. Oké, Ia. Oh, wacht, ja, wat is dat weer? Oh, een ezel. Daar lijkt het echt op. Ja, dat... Het Ja. andere dier.
Andere Wel ietsje lama. groter ook. Een alpaca. Spuugt het. Nee, het is wel zo'n dier. Kameel. Doe het gelijk. Ja. Nee, dat is het niet. What the fuck? Nee, Een paard. ja. Ja, wat is dat nou weer? Echt, man. Oké. Klaar. Hoe zou jij een paard doen dan? Zoiets? Veel beter. Toch? Het lijkt erop. Echt zoveel beter. Je hebt ze allemaal goed. Nice. Ik kan dit echt niet. Ik ben er heel slecht in. Vonden jullie ook dat ik de allerslechtste deelnemer was in deze challenge? Laat het dan even weten hier bij de commentaren. En Julian, je hebt gewonnen. Als ik jou was, zou ik dierenfluisteraar worden. Ja, dat lijkt me Ja, echt wel leuk. echt goed Als het gedaan. niet meer lukt, dan ga ik gewoon dierenfluisteraar worden. Ja, why not? De wereld, dat is jouw ding.